Nog een paar minuten en dan sluiten de stemlocaties hier ook in Achtkarspelen. En ze ook de locatie hier op het gemeentehuis, waar de opkomst heeg is. Zo net zaten we op 106%. Dus, en er zijn nog een paar mensen bijgekomen, maar laten we het houden op 106 of 107%. Hoe kan dat zo heeg wezen? Ja, nou zou ik natuurlijk kunnen zeggen door ons gezellige team. Maar ik denk toch dat dat te maken heeft dat mensen betrokkenheid voelen bij hun eigen gemeente. 5 minuten voor Jochen en wat toch, ik mag toch nog maar even te stemmen. Ja, ik moest werken, dus dacht nou nog snel maar even heen. Vies het wel wichtig om toch nog even te gaan? Ja, zeker. Ik vind het wel belangrijk dat iedereen stemt op wat hij wil. En de stembussen, ik wat doen dus net met Loosje, nog 1 minuut en dan sluit hij hem hier. Hoe zit het dan verder voor de Joen voor Jim eruit? Nou, dan gaan we tellen. En dan, nou, dat is best even een proces. Voorgaande jaren telden we op partij en op kandidaat. Wij hoeven nu alleen op partij te sorteren. En te zorgen dat de stemmen kloppend zijn. En dat doen we via de Fox-methode. Maar ik schat in dat wij hier zeker tot 11:30 nog zitten. Als we in één keer goed tellen tenminste. Het stembureau gaat sluiten. Het is 9 uur geweest. Wij gaan tellen. Nog een goede jongen.